Sarah. Goedenavond. Horen en zien jullie mij? Dag Pascal. Ja, ik zie dat ik live ben, dat is goed. Dag Sarah. Hier ik weer in. Zo. Maar heel mijn constructie. Dank u wel, Sophie. We gaan ons best doen. Hey, Evelien. Ah, dat is goed. Alright. Goedenavond, iedereen. Het is weer met West-Vlaanderen dat ik moet doen vanavond. En uit goed geïnformeerde bron hebben jullie het genoegen om volgende week ook iemand van West-Vlaanderen op donderdag aan de slag te zien, namelijk Melanie. En dan de week nadien komt Sarah en dat is ook iemand van West-Vlaanderen. Dus ideaal. West-Vlaanderen boven. Hey Jasmijn. Dus, wat gaan we vanavond doen? Je ziet dat ik een beetje uitgedost ben. Het was gisteren mijn verjaardag, zoals dat Carrie op de fanpagina gezet had. En ik dacht, dat is het ideale moment om een keer een look te doen die in lijn is met het kleedje dat ik vorig jaar gekocht had voor mijn verjaardagsfeestje. Dit jaar ja, was het natuurlijk niet aan de orde om het aan te doen, maar het is wel leuk om het vanavond nog een keer aan te doen en er een ooglook op te baseren. Dus je ziet het. Rosé gold. Goedenavond iedereen. Goed, we gaan eraan beginnen. Dus ik heb eigenlijk al een basis gedaan. Dank u wel. Oei, is de connectie niet goed? Maar mijn 4G gaan, dus ik weet eigenlijk niet zo goed wat ik anders moet doen. Ik ga een keer mijn raam openzetten, misschien wat dat wel. Oh, ik weet het eigenlijk niet. Oei, een slecht beeld. Bij sommigen goed en bij anderen slecht. Ja, het is 4G. Kan eigenlijk meer kan ik niet doen, denk ik. Wacht hoor. Kan ik er een Bluetooth afleggen? Ik wil anders een keer proberen op wifi ook. Misschien dat dat beter gaat zijn. Is wifi beter? Oei zeg, heel wazig. Wacht, weet je wat? We gaan een keer opnieuw beginnen. Is het nu beter met wifi? Heel wazig. Oei zeg. Wacht hè. We gaan dat hier nog een keer doen. Is het nu al beter? Dat kleedje komt van ASOS. Is het al beter? Het beeld? Ik kan nu nog een keer... Ja, sorry. Ik weet ook niet hoe dat komt. Bij de ene wel en bij de andere niet. Ga ik er gewoon aan beginnen? Nee. Ah, het is beter. Oké. Oké, goed. Mijn raam staat open. Het is misschien daarom. Goed, we gaan eraan beginnen. Dus ik had gezegd, gisteren mijn verjaardag, dus we gaan een keer iets in thema doen. En ja, ik heb een beetje van alles geprobeerd en uiteindelijk ben ik uitgekomen bij een rosé gold ooglook. Ik heb wel al een basis gedaan. Wat heb ik al gedaan? Ik werk eigenlijk met twee soorten primer. De eerste is de Illumination en die doe ik eigenlijk enkel op mijn voorhoofd, omdat ik daar wat een drogere huid heb. En dat helpt eigenlijk om al zo wat schilfertjes. Soms kan je zo hebben dat na een tijdje dat je zo wat schilfertjes hebt. En dat helpt als ik dat erop zet. En dan de rest van mijn gelaat doe ik met de gewone mineral primer. En wat heb ik daarna gedaan? Dus ja, natuurlijk de concealer stick. De concealer stick onder de ogen. En dan heb ik eigenlijk gewerkt met de nieuwe
refillable, allee, de compacte poeders eigenlijk. Compact poeder light onder de ogen en de medium over de rest van mijn gelaat. Daar ben ik eigenlijk mee gestart. Ik wou vooral focussen op de ogen, dus de basis heb ik al gedaan. Straks nog een beetje contouren en zo. Goed, we gaan eraan beginnen. Dus we beginnen altijd met hetzelfde bij de ogen, de primer. Zo, ik ben blij dat dat beeld al beter is. Strasje, mannetjes. Ach, kijk, en ik ging nog een glas wijn meenemen naar boven en ben het helemaal vergeten. Ik zou nu wel kunnen eentje drinken, ze. Miljard. Goedenavond, iedereen. Goed, wat doen we dan? De fluffy borstel, een blender. En dan neem ik lingerie. En dat zet ik over heel het ooglid. Ja, geen stress. Ja, waar zijn de bubbels als je nodig hebt? Het is verschrikkelijk eigenlijk. Ik word hier heel saam bezig met dat licht en... Oh, Jesus. Die lingerie vind ik echt zelf... Ja, je is super dekkend, die een refillable. Ah ja, kan er nog een keer met een garçon room. Zebiet komt er hier nog een klein manneke uit zijn bedden. Kan hij mij ook nog wat brengen. Zo, ik vind die refillables heel, heel dekkend. Zeker die lingerie, misschien zelf nog dekkender dan de beige in een los potje. Voilà, dat kennen jullie wel, de basis. Goed, wat gaan we dan doen? Een van mijn allerliefste favorieten. Ja, als corona voorbij is, gaan we samen die drinken. Je mag gerust zijn. een van mijn favoriete kleurtjes, de aubergine. Al moet ik nu wel zeggen dat sinds dat de lavande is uitgekomen, dat dat wel ja, nu een van mijn favorietjes is. Maar we gaan terugwerken met aubergine. Dus je doet een beetje in het potje. Je neemt een blender. Goed opnemen. Zorgen dat al je poeder er altijd goed in zit. Een keer aftikken. En dat ga ik eigenlijk boven de arcadeboog zetten. Gewoon een licht kleur. Zoveel ga je daar niet van zien. Maar zeker en vast niet op, op het scherm. Alhoewel, ja. Oh, is het waar? Blijft dat nu heel de tijd hangen? Tju toch. Weer een wazig. Dus dat is wifi. Zo. Ja, dat belooft voor de rest van de uitzending. Hè. Ik ga moeten rap zijn. En nu? Is het nu weer beter? Ik ga hier de hele tijd moeten mijn wifi en mijn 4G aan en af zetten. Telenet, hè. Zo. Ja, ik weet niet wat dat het beste is. Wifi of... Nu staat hij weer op 4G, hoor. Beetje korter. Hoor je mij niet goed? Zo. Dus dat is eigenlijk gewoon aubergine boven de arcadeboog. Voilà. Ja, ik weet het. Het is heel de miserie, precies. Het is mijn dag niet. Wat doe ik dan? Chocola in de arcadeboog. Dus opnieuw met diezelfde blender. Het is nu weer 4G hoor. Ik ga hem anders een keer. Is het nu goed of niet? Dan heb je een iPhone 12 Pro en is het niet anders dan slecht beeld. En nu? Het is nu wifi. Ja, kijk, bij een één goed, bij een ander het slecht. We gaan gewoon verder doen. Hé. Dus, wat doen we? We nemen chocola en dat zetten we in de arcadeboog. Chocola
Ook een van mijn favoriete kleurtjes. Ik ben blij dat jullie zo massaal mij op de hoogte houden van hoe erg dat gesteld is met mijn internetverbinding. Ja. En ja, het staat op wifi nu. Dus ik ga het laten staan totdat jullie zeggen dat het slecht is. Hé? Chocola. Dat is dus een loskleur. In zo'n potje. Zo'n beetje paars-bruin. En dat is voor in de arcadeboog. Ja, eigenlijk wel. Dus wat ik gebruik, wat ik wel doe, is ik heb één penseel voor mijn beige of lingerie. Dat is eigenlijk altijd het dikker blendpenseel. En dan heb ik één penseel voor mijn kleurtjes aan te brengen. En ik breng eigenlijk altijd de kleurtjes aan met hetzelfde penseel. En als ik van een donkerder kleur naar een lichter kleur zou willen overgaan, dan neem ik dat potje om mijn penseel uit te kuisen. Ja, chocola is een super mooie kleur. Hé. Als je nu eigenlijk al ziet wat dat doet, eigenlijk gewoon tijdens de week met beige of lingerie en dan chocola in mijn arcadeboog, mascara en allee, nog een lijntje ook natuurlijk. Dat is eigenlijk al ja, een mooi resultaat. Erboven, boven de arcadeboog, daar heb ik nu wel ook aubergine gezet. Ook een super mooie kleur. Omdat dat nog iets lichter is en omdat, omdat ik een beetje gradueel wil opbouwen. En dan, op het bewegend ooglid. Ja, dat moest nu wel lukken dat Carolien net hetzelfde dacht als ik gisteren. Want ja, ik bereid natuurlijk wel mijn look een beetje voor. En ik ga ook de liquid highlighter op het bewegend ooglid zetten. Great minds think alike zeker, of hoe zeggen ze dat dan? En dat past super goed bij mijn kleedje. Want wat heb ik ook geprobeerd? Dat was de Bisou uit de Refillables. Meer roze dan de beige? Ik vind eigenlijk van niet. Ik vind dat de lingerie dat wel hetzelfde kleur is, maar dat dat gewoon iets dekkender is. Maar roze vind ik nu niet. Nu, ik heb ook geprobeerd met de Bisou en de Aimable, maar het mooiste resultaat had ik eigenlijk met de Liquid Highlighter. Dus wat doe ik? Ik neem hem eruit en dat is nu wel iets dat ik nooit er laat eigenlijk uitvallen met dat duurke, omdat dat eigenlijk snel te veel is. Dus wat ga ik doen? Ik neem een smudge brush en ik ga eigenlijk gewoon een klein beetje op die een borstel doen. En dat komt dan gewoon op het bewegend ooglid. Dat is iets liquide, dus je moet wel opletten dat je niet te ver zit in je... Wacht even, we gaan dat hier een keer doen met die spiegel, want dat is wel... Dus al deppend, dat zien jullie wel. Hè? En hier goed in dat hoekje moet je goed opletten dat je eigenlijk niet te ver gaat. En dat gewoon over heel je bewegend ooglid. Ja, die liquid highlighter is echt super mooi. Ja, dat duwerke, als je daar een druppel laat uitvallen, vind ik dat wel eigenlijk direct redelijk veel. En een keer een beetje scheef trekken. Soms kun je ook zo hebben dat de poeder wat in de plooitjes van je oog kruipt. Dan is het belangrijk dat je oog een keer een beetje aantrekt. En dan kan je mooi die plooitjes opvullen. Voilà. Maar nu ziet het wel goed. De andere kant. Schoon, hè? Die liquid highlighter. I know. Het is max. Dus niet te ver. Echt puur op je bewegend ooglid. Het is eigenlijk wel nog faal op, dat is misschien door dat licht, ik weet het niet. Voilà. Ja, als dat niet bij mijn kleed past,
Weet ik het ook niet, ze. Ik ga hem wel niet op mijn jukbeenden zetten als highlighter. Dat vind ik dan een beetje too much. Ik ga een andere gebruiken. Zo. Dus je ziet. Heel mooi. Dan gaan we toch nog een beetje chocola opnieuw nemen. Of gewoon misschien met het penseel nog een keer in die arcadeboog gaan. Dat doet ook wel veel met blauwe ogen. Ook heel mooi met bruine ogen, met groene ogen. Kan eigenlijk voor iedereen. Hè? Wat doe ik dan? Borstel voor highlighter met korte haartjes. En wel, als ik hem als highlighter aanbreng, dan gebruik ik eigenlijk altijd de... Allee, ik kan nu niet op die naam komen, zeg. Het is niet de flat kaboek, de stippling brush. Dus als ik hem hier aanbreng, dan doe ik hem op de stippling brush en ga ik eigenlijk... Je moet wel heel snel zijn, want dat is een waterproof. Ook op de ogen, dat krijg ik nu niet meer weg. Dus ideaal eigenlijk voor een feestje. Maar dan ga je wel zeer snel moeten zijn om hem aan te brengen. Wat doe ik dan? Kan je nu op die highlighter meteen al poeder doen of moet je wachten tot die droog is? Bedoel je dat je nog een keer poeder er nu wil opzetten? Want hij droogt wel heel snel. En uiteindelijk, als je hem als highlighter wil gebruiken op het jukbeen, dan is dat je laatste stap. Hé. Zie je nu nog iets van de aubergine boven de arcadeboog? Kan ik een beetje dichter komen? Ja, je ziet hier wel nog een aftekening eigenlijk boven mijn arcadeboog. Wat doe ik dan? Ik ben heel slecht in liquid eyeliners. Zowel bij mezelf als bij andere mensen. Ik geef dat eerlijk toe. Dat is eigenlijk iets waar ik zou moeten blijven op oefenen. Maar ik gebruik daar dan een handig trucje voor. En dat is de waterproof zwart, het waterproof zwart oogpotlood. En ik zet dat hier in mijn bovenste waterlijn. Belangrijk dat je daar de waterproof gebruikt. Omdat die dan zeker de hele dag mooi blijft zitten. Dat is wel een beetje wennen. Dat kriebelt een beetje voor de mensen die dat... niet gewend zijn, maar dat geeft wel een heel mooi effect. Ik ga een keer één oog doen. Ja, om er nog een losse poeder... je kan er nog een losse poeder over doen, maar ja, uiteindelijk, bijvoorbeeld stel dat je hier aan de zijkant nog wat donker wil toevoegen, dan kan je dat daar zeker nog boven doen. Ja. Oké. Okay. Dus, ja. Schoon is dat niet, hè, als je dat doet. Ik zie het niet goed, hè, momentje. Dus je trekt je oog naar boven. Je vult het op. Zo ver dat je kan. En dan ga je eigenlijk met je potloodpuntje dieper gaan. En dan zie je eigenlijk al het verschil. Dus dat is een gemakkelijke manier eigenlijk om een fijne eyeliner te zetten zonder dat je op je oog werkt. Dat doe ik elke dag. En als ik dan straks mascara ga aandoen, ja, dan is dat effect nog veel groter. Goed, die ga ik wel moeten naar boven trekken, want anders gaat dat hier niet lukken. Ik ben dat al gewend, maar bij veel mensen kriebelt dat enorm. En dan hier zo langs de binnenkant. Ik zie dat ik gemorst heb. Ja, minder geprut. Maar ja, opnieuw, dat is eigenlijk zo'n beetje wat hij zelf wil, die. Ja, het is griezelig, hé. Maar oefenen. Gewoon oefenen. Oké. Okay. Goed. Oh, ik heb hier zo'n sprietel die heel de tijd opspringt. Die als van dat nieuw haar. Verschrikkelijk. Jeez. Ja, oké. Okay. De volgende stap, wat ik dan ga doen, is de onderkant. Ja, nee, bij mij kriebelt dat eigenlijk niet. Maar ja, ik ben dat ook al gewoon. kun je dat niet... Charlotte, kun je dat niet mee? Ook geschikt voor contactlensdraagsters. Ja, dat is... Ja, als je eigenlijk je oog optrekt en je doet het dan... zou dat in principe moeten lukken. En dan, ja, normaal zou je daar eigenlijk geen last mogen van hebben. Zeker als je de waterproof gebruikt. En nee, dat is... Als je iets van waterproof
potlood gebruikt of bijvoorbeeld die een waterproof highlighter moeten vanhalen met iets op oliebasis. Want anders krijg je dat daar eigenlijk niet zo goed van. Hè? Goed, dus de onderkant. Dan gaan we beginnen met zwart. Het mag wel een beetje meer zijn. Ik ga gewoon opnieuw met dat potloodje tussen de wimpertjes langs de onderkant een lijntje trekken. Voor ongeveer een derde. Dan neem ik mijn smudge brush. En vervaag ik dat. En ik verbind zo'n beetje die hoekjes hier met elkaar. En vervagen naar de binnenkant toe. Oh, ik kan het niet meer volgen. Nee. Zijn er hier ook aan het antwoorden van de visagistes? Zo. Een beetje wegdoen. Voilà. Zo. Ja, je krijgt het potlood nooit mooi geslepen. Dat snap ik. Het belangrijkste is eigenlijk dat je een goed slijperke hebt. En ja, liefst van, allez, ja, van een goed merk. Dus ook geen slijperke waar dat je gewoon een potlood mee sleept of zo. Ik heb bijvoorbeeld eentje, mag je nu eigenlijk waarschijnlijk niet de naam zeggen, omdat want Saint-Pourçant heeft zijn eigen slijperkes. Maar ik gebruik eigenlijk ook zelf een van een ander merk. Maar inderdaad, je moet, als je wil slijpen, moet je je potlood er goed induwen en wat druk zetten. En dan je potlood echt hier vasthouden aan de top en goed draaien. En dat zou het normaal wel moeten lukken. Goed, we gaan nog de andere kant doen. Tussen de lijntjes. Ik zet eigenlijk nooit een lijntje op mijn waterlijn. En als ik het doe, dan kruis ik het altijd af. Ja, ik vind dat gewoon mooier als dat vrij blijft. En bijvoorbeeld bij I Am Clean hebben ze nu al een beige-roze oogpotlood om eigenlijk op je waterlijn te gebruiken. Bij 100% zit dat nog niet in het gamma. Dat komt misschien nog. Ja, en wel, voilà. Met de sleper van 100% lukt dat ook als je genoeg druk zet. Het helpt ook soms om hem een keer in... Annick, heb vrienden daar. Als die beginnen, versta ik er niets van. Ja. We kunnen er wat van, hé, wij West-Vlaming. We gaan het nu wel nog een keer doen met de rijven over dat zwart lijntje gaan. Ook een prachtige kleur die een rijven. Dat is zo'n beetje zwart-blauw. Maar met een onderkant een beetje aanzetten. En dan met die rijven een beetje over dat hoekje gaan. Voilà. En kan je hier een zwarte vegen. Ja. Goed, wat ga ik nu wel nog een keer doen? Nog een keer opnieuw met de concealer onder mijn ogen gaan. En zo een beetje naar boven trekken. Dat mag eigenlijk een klein beetje meer. Hè. Nog de chocola. Ja, een wit lijntje op de waterlijn vergroot eigenlijk de ogen. Maar dat is echt persoonlijke voorkeur. Hè. Doe je dat? Ja, doe je dat? Nee. Allee. Ja, make-up is sowieso al iets heel persoonlijk. Ja, dus. Daarna heb ik het al gezegd. Misschien was ik weggevallen, maar... West-Vlaanderen wordt de komende donderdagen zwaar vertegenwoordigd. Vandaag ben ik aan de beurt, volgende week Melanie. En als ik me niet vergis, is zij van het Ieperse. En daarna Sarah,
En zij komt uit Kortrijk. Besje gaan. Goed. Ik ga een beetje mascara aandoen. Natuurlijk de volumineux. Ik ben wel een hele, hele erge smosser. Goed, wat heb ik aan, Birgit? Dus eerst aubergine boven mijn arcadeboog. Zo, in het losse potje. En dan de chocola in de arcadeboog. En daarna de liquid highlighter op mijn bewegend ooglid. En rijven onderaan. En nu gaan we beginnen met de mascara. Dat ik nooit kan doen zonder smossen. Ik heb altijd wel ergens een zwart puntje. En ik gebruik alweer weken het Lash Serum van Grandi Cosmetics. Dat je ook kan kopen bij Café Beauté. En dat is dus niet normaal wat dat doet met je wimpers. Ja, ik ben ook geen zigzagger. Ik doe maar wat eigenlijk. Ik probeer eigenlijk gewoon haartje voor haartje aan te raken. Kijk, wat een verschil dat is. Dat is toch niet normaal. Die mascara, mijn vent. Niet normaal. De volumineux. Ja, mag die pomp niet. Zeg, dat is niet goed van mij. Andere kant. Het is hier veel West-Vlaams bezig, precies. In de opmerkingen. Mof en toch. Kijk naar daar, zeg. Kijk naar die wimpers. En puur natuur, hé. Allemaal bestellen op de webshop van Café Beauté Grandi Cosmetic Lash Serum. Wat doe ik dan? Ik heb een oude mascara die ik gewoon die op is, maar die ik gewoon hou, omdat ik daar altijd mijn onderste wimpers mee doe. Omdat je dan hebt dan eigenlijk gewoon je borsteltje en er hangt daar eigenlijk niet zoveel product niet meer aan. En dat is ideaal om je onderste wimpertjes te doen, zonder dat je dan eigenlijk ja, bijkomende klodden of allee, klontertjes hebt. Ja, klodden. Dus de onderkant doe ik dan ook. En goed dat zo in de zijkant. Voilà. Ziet? Dat is al van dat. Ik ga het eerst een beetje laten opdrogen. En dan nog de andere kant. Ja, die volumineux is echt niet normaal. Hè. Voilà. Hoppa. We gaan hier een keer dat veel wegdoen. Kijk, altijd smos niet. Zo. Goed. Ik ga nog even mijn wenkbrauwen aanzetten. Ja, het is dat. Hé. Als je klonters hebt, gewoon een keer met een oud mascara borstelje erover gaan. Dat kan geen kwaad om dat bij te houden. Ik vind dat eigenlijk. Dat was een tip dat ik hier ooit een keer heb gehoord. Op, ik had tenminste mijn haar komen met. Oh, zo verschrikkelijk moeilijk om dat in een gsm te doen. Ik heb niet zo heel veel nodig. Welk serum is dat? Grandi Cosmetic Lash Serum. Niet te doen, hè? Niet normaal. En een keer dat je dan merkt
dat begint te, ja, dat uw wimpers beginnen te groeien, is hetzelfde moment van niet meer elke. Ja, waarom dat ik dat met dat borstelje onder mijn oog, omdat ik hier al zo nog wat mascara had, dat ik heb weggedaan. Dan gaan we zorgen dat we er nog een paar kilootjes minder uitzien met Le Soleil. Ja, Sarah, inderdaad, Lash Serum van Grandi Cosmetics. Beetje aftikken en onder het jukbeen. Oeh, lala, dat velen we. Amai, dat komt hier nog een beetje. Het ziet er minder straf uit in het echt. Ja, zo. Veel beter. Ja, er is nagedacht, hé. Over het kleedje. Dat is mijn kleedje van vorig jaar op mijn verjaardagsfeestje. En ik dacht, ik doe dat nog eens aan. Zo, dat kennen jullie ondertussen al, hè? Zie wat dat doet? Dat is toch ook niet normaal, hè? Make-up is de max. Goed, dan ga ik ook nog een beetje blush aandoen. Die ga ik nemen uit het Contour Glamour palet, de roze. Ik ga er niet te veel aan doen, want ik ben hier al ferm aan het blozen. Zo. Nog een beetje mijn kabuki. Kijk, en mijn kabuki ziet er echt... Oh, ik heb die waarschijnlijk al 5 jaar, als het niet langer is. Zo, een beetje erover. En dan ga ik wel nog een beetje highlighter aandoen, maar ik ga die ook uit het palet hier nemen. Eerst en vooral ga ik de highlighter in de binnenooghoek zetten. En dat doe ik met de pointed brush. Ja, hé. Schoon hé, met die blush. Oh, die roze blush uit dat paletje is zo mooi. Zo. Ja, nee, Marieke, dat is de geplette kabuki, dat is eigenlijk de beste kabuki. Echt waar, ik kan daar geen afscheid van nemen. Het ziet er like, ik weet niet wat dat is. Zelf als ik dat was, komen die haren niet meer recht, maar dat is echt, ja. Ja, ik kan er geen afscheid van nemen. Ik kan er geen afscheid van nemen. Dat gaat niet. Voilà. En dan nog een beetje highlighter. Met de fanbrush. Ja, een overreden egel, inderdaad. Daar leek het wel op. Zo. Dan ga ik nog even de pointed brush nemen. En hier nog een beetje highlighter zetten. Op de cupidoboog. Evelien, precies de platgereden cavia. Ja, ik weet het, maar yes, supergoed zo. We mogen een oude kabuki niet weggooien. Je moet dat ook. Ik ben nog iets vergeten, maar zet, dat is juist. Ik ga eerst mijn lippen doen en dan ga ik het nog afwermen. Dus wat wil ik nog doen met mijn lippen? Deze er ook nog een keer opzetten. Gewoon in het midden ga ik dat doen. Een beetje van die liquid highlighter. Ik zie hier mijn neige staan. Ik zou het belangrijkste nog vergeten. En dan ga ik daar de lip scrub boven zetten. Omdat ik wel fan ben van doorschijnende lipglossjes. En dat zit niet echt in het gamma van 100%, maar die lip scrub vervangt dat eigenlijk perfect. En ik zet die liquid highlighter in het midden, om eigenlijk wat volume in het midden te creëren.
Maar wat ben ik nog vergeten? De neige. Ik ga nog iets doen met de neige. Ik ga die in het midden van mijn oog zetten. Dus ik doe eigenlijk een klein beetje in het potje. Ik neem dat op met mijn vinger. En dat ga ik... Deze toch nog een keer erbij moeten nemen. In het midden van mijn oog. En dat had ik beter gedaan vooraleer dat mijn mascara deed. Maar ik was het helemaal vergeten. Momentjes, hè. Voor eigenlijk als er nog een toetsje toe te voegen. Een beetje wit in het midden. En die neige is echt een ja, wit kleur. Ga ik hier gewoon in het midden zetten. Dus niet naar de zijkant en zo. Ja, ja, ik weet het, Ingrid. Het is nu wel een keer all the way dat ik ga. En zelf dan nog. Och, ik zou nog feller gaan. Met nog meer kleuren en toestanden. Maar ja, we moeten... Voilà. Ziezo. Huppakee. Wat peestje? Wie heeft er zin in een feestje? Ja, mooi, hè? Met die neige. Ik weet niet of je het heel goed ziet. Ik kan nog een keer een fotootje trekken. Maar als je eigenlijk gewoon die neige in het midden van je oog zet en je laat de rest vrij, dan, heeft dat, dan ja, zorgt dat dat je ogen ook wat groter lijken. Is het in orde? Ja, je kan dan natuurlijk ook een lippenstift of zo aan toevoegen. Hè. Ik vind dat nu wel leuk om eigenlijk gewoon ja, iets neutraal te nemen, omdat mijn ogen al wat feller zijn. Het is spijtig dat we in ons bed moeten kruipen hè, straks. Voilà, hè? Dat was het voor vanavond. Moest er nog iemand vragen hebben, stel ze gerust. Dank u wel. Sorry voor de netwerkverbindingproblemen in het begin. Maar blijkbaar is nu alles wel in orde. Dat is goed. Ja, weer wat kleurtjes op je lijstje. Dus wat heb ik gebruikt? De aubergine boven de arcadeboog. Chocola in de arcadeboog. Liquid highlighter op het bewegend ooglid. Neige in het midden van het oog. En rijven op mijn lijntje onderaan. Het is schoon, hè? Charlotte. Zalig. En dan natuurlijk ook het nodige van een beetje contour en zo, hè? Ja, en nu moet alles er terug af. Inderdaad, spijtig. Maar ja, niets aan te doen. Merci allemaal. En ja, je weet weer wat te bestellen. En misschien tot een volgende keer. Salut!